Tja, nu zitten we hier vast op het stomme eiland. Ja, ben ik helemaal met je eens. Maar ja, ik kan er niks aan doen dat we gevangen waren. Trouwens, ik zou vandaag met jetski spelen, maar dat kan nu niet meer. Dat is heel stom nu. Ja, niks op werkkamer piratenoefeningen. Maar ja, dat kon nu ook niet meer, hè? Nou, Kom, we gaan slapen. nou, ik ga denk ik nog niet slapen hoor, maar jij mag wel. Ik denk nog even namelijk dat ik met jetski ga doen. Oké? Doei, wat rusten. Tot rusten.